Voor kleding is zoveel kennis nodig. Ik weet wel bijna zeker dat het in mijn genen zit. Het is toch raar dat je gelukkig wordt van naaimachine, toch? Als kind wilde ik zo restaurateur worden of antiquair. Maar ik was eigenlijk al dwangmatig bezig met vormgeving. Dus als ik de tuin moest doen of ik kocht kleding voor mijn broer, voor mijn zusje of zo. Voor mezelf natuurlijk heel veel. Maar ik was continu eigenlijk maar dingen aan het vormgeven. En mode daarvan is wel de meest directe vorm. En toen ik dus in Antwerpen zo die winkels zag ontstaan en die hele magie daarvan, dacht ik van ja, dat moet het dan maar gaan zijn. Ik heb dus bij deze broek nu even zo een wasproef gedaan. Zo hoe die eruit komt. En soms is het bijna leuker om een item even zo wat meer body te geven. In plaats van hem helemaal zo clean uit van de productie af te laten komen. En nu eigenlijk de laatste details. Dat is zo het label en de maat erin. Zodat men ook weet wat men koopt. En voilà. Kan weer die winkel in. Sjaak Hulkes komt uit Zierikzee en is kledingontwerper. Samen met zijn partner Sebastiaan Kramer runt hij zijn eigen label. Hij heeft winkels in Arnhem en Den Haag en zijn mannenkleding wordt over de hele wereld gedragen. In Nederland won hij de Dutch Fashion Award en mocht de Amsterdam Fashion Week openen. Ik moet gewoon werken met mijn handen. Ik moet vooral een beeld daarmee creëren. Kleding, ja, ik kocht me weesloos bij het Leger des Heils op donderdag. In Zierikzee, ja, ging ik erheen en dan scoorde ik weer een oude Burberry jas of zo. Dan was ik helemaal happy en dan rare schoenen eronder. Altijd een beetje zo puber trekken natuurlijk, hè. Maar ja, het sloopt er eigenlijk een beetje in. Nou ja, dit vind ik leuk, zeg maar dat, ik ga het niet weer één laten hoor, kan ik je nu al zeggen. Wat ik leuk, het is gewoon een katoen, maar het is helemaal unconstructed. Dus er zit helemaal geen voering en helemaal niks. En er zit zelfs geen dubbele laag in. Dus het is helemaal enkel. En ik heb eigenlijk alleen de stof 2 keer omgeslagen. En daardoor krijg je volgens mij veel meer de beleving van wat je om je heen hebt hangen. En hoe iets vervaardigd is. Dus ik vind dit wel een leuk item wat wel Sjaak kan zijn. Ik ging als CEO natuurlijk in Zeeland op vakantie. We gingen gewoon ik ging van Zierikzee naar Breskens elk jaar. We gingen niet ver. Dus op een gegeven moment mijn ouders met de auto vooruit en ik met de fiets erachter. Maar ja, daar op Zeeuws-Vlaanderen heb je superleuke rommelmarkten. En mijn ouders die hadden die tik om dat allemaal af te gaan. Ik volg, groene retrachementen, deze allemaal. En al die spulletjes samen moeten ook een verhaal gaan vertellen. En dat deden we dan thuis natuurlijk veel meer. Ik was altijd met mijn kamer druk en mijn moeder gewoon in huis. Maar het ging continu over aankleding, over vormgeving. Ik denk wel waarom het in het buitenland goed aanslaat, is dat wij als Nederlanders geven relatief veel geld uit aan baksteen, aan auto. Iedereen heeft een hoge hypotheek en dat is helemaal hun heilig. Maar veel mensen in het buitenland wonen relatief klein. En die zijn vrijwel altijd buiten de deur. Dus dan vertel je niet met een auto of met een goede tuin of met kunst aan de muur wie je bent. Dan vertel je dat met kleding en met accessoires. Maar ja, ik vind het eigenlijk bijna nog grappiger als ik iemand kleding zie dragen van onszelf waar ik totaal niet bij had nagedacht. Bijvoorbeeld, hoe heet hij nou? Dat is zo'n grote rapper uit Amerika. Verder. And you say Shot City, Shot City, Shot City. I'm coming home again. Die heeft zich helemaal suf gekocht onlangs bij ons. I met this girl when I was 3 years old. And what I love most, she had so much soul. She said, excuse me little homie, I know you don't know me, but my name... Nou, Irene. Hoe heet die rapper die nou bij ons zo kleding heeft gekocht? Die rapper? Kanye West.
Kanye West. Nou, vind ik dan grappig. Maybe we could start again. But if you really cared for her, then you wouldn't have never hit the airport to follow your dreams. Toch? Ik denk, nou ja, dan zag ik op die order echt bontjas, hoed, alles is erheen gegaan. Maar dat is dan toch spannender? Ja, dat vind ik dan leuk. Ik denk, oh ja, dan ja, laat mij het maar niet weten. Maybe we could start again. Het is een luxe product, maar heel eerlijk gezegd staat de ontwerper eigenlijk onderaan de ladder. Want al die facetten waar ik het net over had, al die personen, die sturen wel een factuur naar jou, maar jij stuurt geen factuur naar hun. Dus ja, het is een complex vak. En ook een kostbaar vak. Maar ja, ik zie het zomaar dat een klant die bij ons koopt, die koopt niet alleen een leuk kledingstuk, die laat ons ook weer een beetje ons werk doen, zeg maar, dat idee. Ja, en af en toe hang je even in een spagaat en dan weet je het even niet. En dan, maar dan vertrouw ik er wel weer op. Dan weet ik gewoon, en weet mijn partner ook heel goed. Zo van, nou, laat hem maar even lekker met stof verklooien, dan is hij weer happy. En dan, daar komt wel weer wat uit, weet je wel, zo. En mijn ouders zeggen altijd meteen, kom er maar lekker naar Zeeland, even uitwaaien. Maar die rust neem ik te weinig, jammer genoeg. En ik kom amper eigenlijk terug. Durf ik echt niks te zeggen. Er zijn best veel dingen die we... Ik kan zeggen, mijn eerste show in Parijs of openen van de Amsterdam Fashion Week 2 jaar geleden, het winnen van de award. Er zijn heel veel pieken eigenlijk wel geweest. The winner is... The winner of the Mercedes-Benz Dutch Fashion Awards 2009, Sjaak Hullekes. First of all, I have to say that this prize is also for Sebastian Kramer, my partner in life and in crime. And of ik die op dat moment zo heb ervaren, misschien wel. Maar als ik dat nu als piek zou moeten berekenen, nee. Ik denk eigenlijk dat de mazzel er voor mij nog steeds in zit dat ik als persoon gelukkig ben. En dat ja, dat er hopelijk wat meer rust komt, zeg maar, in de lijn die het loopt. En het loopt nog steeds wel, het krabbelt wel omhoog. Ik denk dat ik daar misschien wel het meest uithaal. En dus echte pieken, ja, zat, denk ik misschien, maar ik weet het niet. Nou ja, kijk, dit zijn ook van die kleine dingetjes die ik dan leuk vind. Dat maken we hier ook in het atelier. Je hebt ja, de clichématige das, redelijk dik en goed gevuld, zeg maar, met die padding. Terwijl als je gewoon mooie stoffen koopt en het gewoon nou ja, zuiver knipt en vervaardigt, dan heb je volgens mij een heel leuk dasje. Dus deze zit helemaal geen voering, gewoon 100% wol. En die is dan om de zoveel centimeters gewoon met de hand vastgepit. En dat geeft toch een hele andere beleving als je hem draagt. En het zit vaak in hele kleine dingen waardoor het dan wel weer anders bekt. En als je dat allemaal zo samen draagt, dan ja, wordt dat wel sterk. Dus ja, ik vind het mooi om gewoon met goede ingrediënten te werken eigenlijk. We lagen in Japan en dat is dan toch heel leuk dat je dan... Veel Japanners volgden ons ook echt. Die wilden echt helemaal weten waar ik vandaan kwam. En wie. Echt zo'n soort van dagboekje creëren. En in Hollywood verkochten we ook. Dus ook een hele leuke markt eigenlijk. Omdat daar heel excentriek wordt gedragen. En dat geeft ook energie. Maar aan de andere kant, ik krijg nu de mogelijkheid om mijn klant persoonlijk te ontmoeten in de winkels. En dat is ook wel winst hoor. Ja, Amerika zit wel te trekken. In die zin dat ze verstaan wat we maken. En ja, ga nu maar met $1 en europroduct weer terug en dollars verkopen. Dat is gewoon hectisch. Dat is gewoon moeilijk. Dus daar moet je geduldig in zijn, denk ik.
En ik heb denk wel geleerd dat we niet alles van vandaag op morgen willen. Dat het gewoon een identiteit en mentaliteit is. En het draagt mijn naam, ik groei, merk groeit. Komt wel goed.